Annie, ze roepen wel eens oude tijden herleven. Ja, dat klopt. Wat bedoel je op die schoenen? Nou, die schoenen van Jan, die zijn een beetje van... wij worden natuurlijk al een beetje ouder, een dagje ouder. Dus we moeten het eigenlijk niet meer van ons voorkomen hebben. Dus dan gooien we daar weer op de schoenen. Gaat heel leuk, ja, absoluut. Ja. We zijn lekker druk, we zijn lekker bezig. Dat had ik niet verwacht, moet ik eerlijk zeggen. Kijk, je hoort om je heen allerlei positieve verhalen. Let maar eens op. En ik zeg, ja, eerst zien en dan geloven. Ik ben dan toch wel... de tijden zijn behoorlijk veranderd in de muziekwereld. En dan wil ik het nog wel even zien. Maar het is gewoon hartstikke leuk. Wanneer we nu optreden en we zingen de hits uit de tijden toen Annie nog bij ons in de band zat. Dan zie je echt iedereen gaan glinsteren. Je oogjes zie je echt twinkelen. Ja. En dat zijn gewoon erg leuke dingen, ja. Echt mooi. Ze genieten ervan. Het meest opmerkelijke is dat als je op de bühne staat, dat gewoon de mensen al die liedjes nog kennen en meezingen. Van voor naar achter. Maar dat is toch niet zo heel erg gek, want jullie hadden natuurlijk in die tijd onwijs veel fans. Ja, maar ja, dat is natuurlijk wel 35 jaar geleden, hè? En je ziet heel veel jonge mensen het ook meezingen. En dat vind ik wel opmerkelijk. Het is natuurlijk, het is een spelletje wat je speelt, dat is logisch. Maar wij vinden het gewoon hartstikke leuk om te zingen. En zit je nou gewoon... Nou ja, kijk, dit bedoel ik nou, hè. Het moet klikken. Het klikt gewoon heel goed. En dat spelletje, dat vindt het publiek ook leuk.